De bewerking die ik hier met een bloem laat zien, lijkt een beetje op wat je vroeger met een spirograaf kon doen. Daarom noem ik dit de spiroflower. En dit is dan het uiteindelijke resultaat. Je begint natuurlijk met een foto van de geschikte bloem. Hij moet een beetje recht voor de camera staan, want anders kun je hem straks niet draaien. Maak een vierkante uitsnede, 1x1 dus. En maak de uitsnede niet te krap, want je moet hem hierna kunnen draaien. We gaan de foto nu zwart-wit maken en dat kan op verschillende manieren. Maar ik kies er altijd voor om dat via Image, Adjustments en dan Channel Mixer te doen. En daar klik je dan links onderin het vierkantje aan. Vervolgens kun je met de schuifjes het contrast wat bijwerken. Nu maak je met Ctrl-J een duplicaat van deze opname. En deze nieuwe laag maak je dan doorzichtig tot ongeveer 20%. Nu gaan we deze laag draaien en dat doen we met Edit, Transform en Rotate. En die draaien we dan ongeveer 15 graden. Dat kun je mooi bovenin zien. Klik nu bovenin op het vinkje om aan te geven dat je werk klaar is. Nu kun je dit proces een keer of 6 tot 8 herhalen, maar handiger is het om het te automatiseren. Dat doe je met het aanmaken van een action. Staat het action scherm niet open, ga dan naar Windows, Actions en klik op New Action. Geef het een naam. Ik maak ervan draaien. En begin nu weer van voren aan, dus Ctrl-J voor een duplicaat. Dan vervolgens weer draaien via Edit, Transform, Rotate. Let op de 15 graden. Je hoeft nu niet opnieuw de laag op 20% dekking te zetten, want dat is al automatisch meegenomen in het duplicaat. Geef dan deze bewerking weer aan dat het oké is door het vinkje te klikken en stop de opname. Nu selecteer je het woordje draaien en vervolgens klik je een paar keer achter elkaar op afspelen en je ziet dat hij alle handelingen automatisch uitvoert. Ben je tevreden? Vergroot dan je foto nog even zodat je er beter zicht op hebt en ga hem desnoods nog even wat verder kroppen. Ben je tevreden, dan klik je weer op oké. En ga je alle lagen samenvoegen. En dat doe je via Layers, Flatten, Layers, Flatten Image. En nu kun je een kleurtje toevoegen als je dat wil. Met New Adjustment Layers en dan Color Balance. Als je een schuifje trekt, dan zie je verschillende kleuren komen. Maar ben je tevreden met een zwart-wit, dan kun je ook gewoon opslaan. Denk bij het opslaan wel dat je dat als Save As moet doen, want anders is je oorspronkelijke bloem overschreven. Dus Save As en geef het een ander naampje. Nu moet je opnieuw de layers gelijk maken. En nu gaan we Save As en ik noem het maar Spiroflower of Spiro, net wat je wil. Dit was het. Hartelijk bedankt voor het kijken en veel plezier ermee.